Ja, een nieuwe eigenaar brengt natuurlijk ook weer nieuwe ideeën mee. Melle Prins is bekend van zijn orenzaken, zowel in Colommersweg als in Bolzwart. En daar had er natuurlijk ook een hele grote ervaring opdienen in danscafé De Prins in Bolzwart. En daar werken ze heel groot mee DJ's en MC's. MC's is een soort rapper die het nijste DJ stiert. Dat wordt een van de grote verhoringen bij ons in de hoofdzaal, want Club Prins bestaat uit 3 zalen. En een van de zalen, dus de XXL-hal, daar geven we grote werken met DJ's en MC's. Dan hebben we nog een club, dat we vroeger het clubgedeelte, dat hebben we ook verhoren. Dat wordt de 90's en zero's, daar draaien we een heel grote muziek uit de 90er jaren en uit de beginjaren 2000. Dus dat is al een heel groot verschil met neffens wat het voorheen wie hier. De kerstmaand die bloot echt bestaan. De kerstmaand, de hele maand december, zit weer in het teken van en Club Prins, maar daarachter een gigantisch grote tent van 20 bij 20 meter, werd echt weer van alles gebeurd. Dus de start is al heel goed. Ik heb ze al een bericht gekregen dat de Fiona hartstikke druk wordt. Dus laten we hopen dat er dan een extra bloot en dan geven we er met z'n allen en dan maak je er een gezellig gebeuren van.